op een of andere manier voelt het alsof er heel vaak over je grenzen heen gegaan wordt. Of dat je zelf heel vaak over je grenzen heen gaat. Van, terwijl je eigenlijk al moe bent en er overheen gaat. Maar dat dat zeker ook gebeurt. Dat terwijl je dan aangeeft dat je moe bent en even rust nodig hebt. Dat een ander daar dan geen rekening mee wil houden. Maar natuurlijk ook gewoon op het werk. Dat je aangeeft van dat je al druk bent. En dat dan nog eens drie collega's toch nog wat aan je moeten vragen. Of thuis, waarin je aangeeft dat je even dingen wil doen. En dat er dan vervolgens toch nog iedereen wat van je moet hebben. Of wat dan ook. Dus het over grenzen gaan is een belangrijk onderdeel. En vooral als je een burn-out hebt gehad. Omdat je gemerkt hebt wat het effect ervan is als je over je eigen grenzen heen gaat. Als anderen over jouw grenzen heen gaan. De enige, nou niet de enige, maar een groot nadeel van het grenzenverhaal. Is dat je vaak niet eens voelt waar je grens ligt. Dan kun je wel zeggen van ja, moet je hem aangeven. Maar als je hem zelf al niet eens voelt. Hoe ga je dan aan een ander aangeven wanneer de grens bereikt is? En als ik alleen maar naar mijn eigen leven kijk, maar ik hoor het ook heel vaak van klanten, is ergens al van kinds af aan soms, is er zo vaak over je grenzen heen gewalst. Niet geluisterd naar je behoeftes, niet geluisterd naar je wensen, niet geluisterd naar wat je nodig hebt. Maar gewoon vooral opgedrongen gekregen van wat een ander wil van je. Dat op een gegeven moment het gevoel tussen wat wil ik, welke behoeften wil ik en wat wordt er van mij verwacht. Die zijn zo vervaagd, die zijn zo niet aanwezig geworden op een gegeven moment. En dan met een burn-out word je er ineens flink mee geconfronteerd. Maar ja, ga dan maar eens aangeven. Want eigenlijk is dit de last frontier om die maar even te gebruiken. Doet hij het nog? Oké. Dan is er eigenlijk dat moment dat je een soort van de last frontier, de laatste grens bereikt hebt. En daar is dan overheen gegaan. Ben je zelf overheen gegaan, zijn anderen overheen gegaan. En dan is de burn-out. Het lichaam heeft dan zoiets van, joh, weet je, ik weet niet wat jij van plan bent, maar ik stop ermee. Ga dan maar voelen wanneer de eerste grens eigenlijk al bereikt was. Het moment waarop je al had kunnen zeggen, ho, tot hier en niet verder. Ik heb rust nodig, ik heb ontspanning nodig, ik heb andere dingen nodig dan wat er nu op mijn bord ligt. En tussen dat moment en die laatste grens dat het lijf stopt, ja, ga maar zoeken. Wanneer zijn de grenzen die je aan moet geven aan een ander, aan jezelf of wat dan ook. Komt weer. Voel je lijf. Dat is een hele belangrijke in. Want als je die al niet eens voelt, hoe kan je het dan communiceren? Maar het is ook jezelf gaan leren trainen. In niet alles nu willen oplossen, doen of wat dan ook. En dan kan zoiets simpels. Als niet een takenlijst te hebben op een dag waar je normaal gesproken een maand over doet. Want dat is ook zoiets. Heel vaak denken mensen in een dag veel meer te kunnen doen. Dan dat daadwerkelijk er tijd voor is. En daar komt ook die uitspraak vandaan. Hè? We denken dat we in een dag veel meer kunnen doen. En in een jaar bijna niks, zeg maar. En dat is natuurlijk, je kunt in een jaar veel meer dan dat we zelf vaak denken. Maar als je dan wat meer je prioriteiten ook stelt op een dag. Wat ik altijd zeg, van niet meer dan 3 prioriteiten op 1 dag. En maar mij niet uit welke prioriteiten je neemt. Maar als je dat met jezelf elke dag afspreekt. Dit zijn de 3 belangrijkste dingen die ik vandaag gedaan wil hebben. Joh, je zit met een zo'n voldaan gevoel op de bank. Dat maakt het al weer zoveel leuker. Dan als je dan zo'n enorme lijst hebt liggen. Aan het eind van de dag denk je, nou, dit moet ik nog steeds allemaal doen. En wat heeft dat te maken met dat anderen over je grenzen gaan? Waarom is het, kop je dat aan prioriteit staan? Nou, op dat moment dat je met jezelf hebt afgesproken van deze 3 prioriteiten doe ik bijvoorbeeld. Dan is het ook zoveel makkelijker om aan een ander aan te geven van hier heb ik geen tijd voor. Want ik heb dit met mezelf afgesproken te doen. En dan kan je bijvoorbeeld ook zeggen van weet je, ik wil het met liefde voor je doen. Maar ik kan je niet garanderen dat het vandaag lukt. Misschien lukt het me morgen. En dan kan je hem altijd nog eens 1 van de prioriteiten opnemen bijvoorbeeld. Of op het moment dat je merkt dat je je eigen grens bereikt hebt. Dat je moe bent of wat dan ook. En je hebt al 2 van de 3 prioriteiten gedaan. Ik zeg maar even wat. Dan zou je eerder zoiets hebben van nou,
aan die kom ik ook wel toe. Terwijl als je de 20 hebt staan, dat je denkt van, oh, nu moet ik door, want die moet nog en die moet door. Dus je gaat ook steeds bewuster voelen, oké, dit is dus zo'n moment waarop ik moe ben en even die rust wil nemen of even die ontspanning wil nemen. Maar ook in de communicatie naar anderen, van ja, weet je, ik heb deze drie met mezelf afgesproken en ik heb dat ook aan jou toegezegd, want ja, voor jou doe ik dit en voor jou doe ik dat. Dan kun je daar ook een communicatie op aangaan. Dus je gaat steeds bewuster voelen wat voor jou oké is. Maar je gaat ook leren nee zeggen. Ja, dat is leuk, maar ik heb die met mezelf afgesproken, dus nee. Is het ook een stukje je omgeving een beetje opvoeden? Ja, klopt. Het is in principe ook een stukje je omgeving opvoeden, klopt. Het is, de omgeving is vaak gewend van voor de burn-out dat je alles maar doet en alles maar oppakt en alles maar regelt en alles maar zonder dat je om hulp vraagt of wat dan ook. En ineens na de burn-out merk je van ja, weet je, ik kan het gewoon niet allemaal alleen. En heel vaak, ik wil het ook gewoon niet meer. Dat je inderdaad de omgeving daardoor ook bewuster kan maken en bewuster kan opvoeden inderdaad. Van weet je, dit zoveel doe ik maar. En als je dat zelf gedaan wil krijgen, mag je het zelf oplossen of iemand anders om hulp vragen. Want ik heb er gewoon geen tijd meer voor, geen ruimte voor, geen energie voor. En het grappige is, wat ik ook vaak hoor, is omdat je dat op die manier dan ook communiceert. Van ik heb die drie prioriteiten en als ik tijd over heb wil, dan pikken mensen dat eerder dan als je met dingen aankomt als ja, misschien heb ik er tijd voor, maar misschien ook pas morgen of wat dan ook. Omdat je gewoon heel in jezelf ook veel kordater en directer voelt. Van nee, weet je, dit heb ik afgesproken. En natuurlijk zijn er altijd wel eens prioriteiten waarvan je denkt van, dit heb ik wel afgesproken, maar dit is wel belangrijker. Maar dan kan je een keus maken. Omdat je dat van tevoren al met jezelf hebt afgesproken. En als je dat niet gedaan hebt, wanneer je een lijst van 20, 50 punten hebt, dan voel je geen keuzevrijheid, maar je doet gewoon. Dus je krijgt ook weer meer beheer op je eigen tijd en je eigen grenzen. Wat voor prioriteit hebben we het dan over? Wat voor soort prioriteit je bijvoorbeeld aan kan denken is, laten we met gezondheid beginnen. Je hebt besloten dat je gezond wil eten en sporten. Dan kan een prioriteit op die dag zijn dat je gaat hardlopen. Ik zeg maar even wat. Dat is een afspraak die je met jezelf maakt. Die dag ga ik hardlopen. Dat kost tijd. In omkleden, in het daadwerkelijk het hardlopen gaan doen. In je soms ook mentaal voorbereiden. Maar ook het douchen daarna, weet je, dat kost tijd. En wat we vaak bijvoorbeeld denken, als je gewend bent om 5 kilometer te lopen in een half uur. Ja, ik red het niet, maar er zijn mensen die het kunnen. Dat je denkt van, het kost maar een half uur. Maar de tijd eromheen mag je dus ook meerekenen in die prioriteit. Of je kinderen achter de laptop zitten, of dat ze dan even stil zijn of wat dan ook. Weet ik veel wat voor oplossing je voor jezelf verzint om te kunnen hardlopen. Dat is onderdeel van die prioriteit, zeg maar. En dan heb je morgen een vergadering, of je hebt met iemand een kennismakinggesprek, of je moet iets leveren voor de volgende dag. Ja, dat is natuurlijk ook een prioriteit, want dat moet wel vandaag af zijn. Maar dat is, daar zitten ook meerdere dingen aan gekoppeld van die prioriteit. En dan is prioriteit 3 bijvoorbeeld, ik zeg maar eventjes wat, iets administratief, je e-mails bijwerken of wat dan ook. Want dan ben je weer bij, dan weet je weer wat je wanneer in kan plannen. Daar ben je vaak niet de hele dag mee bezig. Vaak heb je nog meer dan genoeg tijd over, ook voor andere dingen. Alleen, daar kom je pas achter op het moment dat je op die manier je agenda ook inplant. Dat je ineens toch even dat half uurtje de tijd hebt om dat telefoontje te plegen. Of toch ineens even die 5 minuten hebt om de boodschap. Nou ja, boodschap in 5 minuten gebeurt niet zo snel. Maar je komt steeds meer dingen tegen van, ik heb toch meer tijd dan ik dacht. Omdat je jezelf niet helemaal overloaded hebt met dingen die je moet. Heb je elke dag, dan ga je 's ochtends zo zitten en dan bedenk je, dit zijn mijn 3 prioriteiten van vandaag. Ja, en dat elke dag. Ik ga het anders zeggen. Elke week kijk ik wat er in mijn planning staat. Dus daar begin ik mee. Wat is mijn planning van deze week? Welke afspraken heb ik staan? Welke dingen moet ik leveren? En soms ook heb ik dat al een maand van tevoren bekeken. Zodat ik ook in die week heb staan voorbereidingswerkzaamheden. Dat soort dingen. En dan per dag bekijk ik wat zijn mijn prioriteiten voor vandaag. Wat moet ik vandaag in ieder geval gedaan hebben? Nou, een mega prioriteit vandaag is bijvoorbeeld video's opnemen.
ja, daar kan ik van alles en nog wat omheen bedenken wat ik moet doen. Maar dat kost best tijd om het op te nemen, om er wat mee te doen met het opslaan en noem het allemaal op. En dan heb ik hooguit nog staan dat ik een klant opvolg die me gebeld had of wat dan ook met een vraag of een mail. Maar verder is ga ik die dag ook dan niet mezelf... Dus verder rest van vandaag heb ik mezelf ook niet overloaden met wat ik allemaal moet doen en wat ik allemaal moet laten. Behalve dan dat een prioriteit is dat ik mijn dochter dadelijk wel ophaal. Ze is dan bij een vriendinnetje gaan spelen. Dat is een prioriteit. Ik moet haar daar wel weer op tijd ophalen, want ze willen daar ook graag eten, weet je wel. Dus ik hou dan in mijn planning ook wel rekening met de dingen die ik moet doen om ervoor te zorgen dat ik niet op een gegeven moment aan het eind van de dag denk van... Had ik maar zitten, dan had ik mijn zus. En dat ik vanavond ook op de bank denk. Hè? Lekker. En hoe lang duurt het bij jou om dit echt in je systeem te krijgen? Want ik kan me voorstellen dat als dit in het begin alleen nog maar een cognitief weten is van... Oh ja, Bianca heeft dit gezegd, dus dat moet ik doen. Maar dan gaat het nog steeds niet lukken. Ik snap wat je vraagt. Heel eerlijk, op het moment dat ik door had dat ik gewoon echt niet meer dan 3 prioriteiten op een dag moest vaststellen, zeg maar, voor mezelf, ben ik dat ook gelijk in mijn agenda gaan doorvoeren. En natuurlijk, de ene dag ging me dat beter af dan de andere dag. Alleen ik ben het wel gelijk consequent gaan doen. En alleen daardoor kwam ik er ook al achter dat ik soms iets prioriteit stelde wat helemaal niet handig was. Nou, trial and error, leer je ook weer van, volgende keer doe je dat anders. En daardoor kwam ik ook tot de ontdekking dat ik soms het idee had dat iets maar een half uur duurde, maar dat ik er 2 uur aan kwijt was. Nou, ook weer zo'n trial and error. Dus op het moment dat ik door had dat het helemaal geen nut had om die takenlijst... Ik had er op een gegeven moment een takenlijst van 350, geheimtje. Was echt gewoon, zo lang had ik hem staan. Maar op het moment dat ik voor mezelf zoiets had van, weet je, elke dag maximaal 3 prioriteiten... Toen ben ik dat ook gelijk op die manier gaan doorvoeren voor mezelf. En dat gaf echt in het begin wel even spanning en stress. En ja maar dit en ja maar dat. En dat moet ook nog. En door mezelf toch die ruimte te gaan geven van ervaar nou maar wat het met je doet. Hou het even een week, 2 weken, 3 weken vol. Van mijn part een maand. Dan pas ga je ontdekken waarin zit de tijd nu het meeste. En waarin zit de energielek het meeste? En dan wordt het ineens veel makkelijker spelen met die prioriteiten en wanneer het ook echt moet. En wat levert het je uiteindelijk op? Als je dus even door die eerste fase heen gaat, wat gaat het mensen opleveren? Het levert uiteindelijk, als je die prioriteiten ook echt zo volhoudt, om te zeggen van nou weet je, dit is gewoon elke dag deze 3 maximaal. Levert het ineens heel veel tijd op. Klinkt misschien raar, maar je houdt ineens onwijs veel tijd over. Waardoor je aan het eind van de dag merkt dat je veel meer gedaan hebt dan je dacht. Nou, dat alleen al geeft een enorme energieboost. Maar ook omdat je de hele dag met jezelf hebt afgesproken, die zijn het meest belangrijk. Levert dat ook alleen al weer meer energie. Want je hebt niet de stress van ik moet dit nog, ik moet dat doen, ik moet zus nog en dat moet ik niet vergeten. Dus de energie wordt ook veel meer... Ja, en je humeur, die wordt ook een stuk vrolijker. Aanrader dus. Absoluut een aanrader.